They call me Squirrel. What's going on over here on the other side of Squirrel? Today is Redemption Day. Today we listen to some Samantha Steenwijk. She sings for Floor Jansen, our Decades in the Sun, and intro and outro, English subs. I've got the subtitles on the video so we can hear what they're talking about, so we can listen to the song. This is Samantha. Alright, I'm hoping that we're at least going to get some emotion out of her in this video. She's the one that I know a lot of people complained about what I said about her, and that's okay. You know, we all have different opinions. I saw a woman the whole time who never cracked a smile and kind of sneered that, you know, looked like she was sneering. And maybe that's just her resting bitch face. It's okay. It's all right. But I'm going to shoot straight with you. I'm always going to give you my opinion. That's what I saw. But when people came to me and said, she actually adores Floor, and her and Floor are friends, and, you know, it wasn't fair what you said about her. Maybe it wasn't fair. I just gave you what I saw. But I'm a fair guy. So now I'm going to listen to some Samantha, I think it's Steenwijk. So, and she's actually singing to Floor. So let's watch this and let's check it out together. I want to give a little redemption time to Samantha and myself after the video. Maybe I'll have some nice things to say about her for once. We'll see. Let's get into this. This is Samantha singing to Floor, and I couldn't be any more excited. I really couldn't. I'm really hoping this is amazing. I hope so. Here we go. Samantha, ik vind jou een beetje rustig vandaag. Ja, dat klopt. Ik vind het heel tof wat ik vandaag ga doen, maar ik zit er ook heel erg tegenop. Omdat het gewoon vreselijk lastig is. En dat is niet alleen de muziekstijl natuurlijk, maar dat is ook het onderwerp waar het liedje over gaat. Want wij zijn niet alleen paardenmeisjes, dat is een gemeenschappelijke hobby. Maar wij zijn ook, ja, het is er net ook al gezegd, echte familiemensen. Jij ook, ik ook. En daar hebben we het natuurlijk al een beetje over gehad ook. En ja, ik heb me afgelopen jaar wel een beetje schuldig gemaakt, vond ik dan zelf. Want ik voelde me daar vaak schuldig over. Dat ik weer eens een keer de grote afwezige was bij een verjaardag, weet ik veel wat. Dat mijn moeder me appte. Samantha, gaat het wel goed met je? En dat ik gewoon geen tijd had om dus af en toe te reageren. En even wachten. Waar zijn die tissues? Ja, die heb je verstopt. Je hit hem. Of die fles. Ik denk dat dat sneller. Ja. Nee, komt goed. Vanavond zou ik zeggen. Die is al leeg dadelijk. Ja. Nee, dus je hebt eigenlijk een gemis ook, weet je, naar mijn ouders en naar mijn zus toe. En ik denk dat, ik bedoel, wij wonen nog bij elkaar om de hoek, maar voor jou moet dat helemaal erg zijn vanuit Zweden. Dat ook niet je dochtertje altijd je ouders kan zien, of dat jij je ouders mist op een moment. Of dat, ja, het is toch een bepaalde afstand. En daar heeft jouw band een liedje over gemaakt, samen met jou. Oh, god, hé. Ja, en ik ging me verdiepen in jou, want ik had eerlijk gezegd nog nooit van je gehoord. Maar ik ben echt wel een beetje fan geworden, want ik vind het echt ik vind het mega tof wat je doet. Met jou. So here we're seeing some of this interaction that people talked about, you know. She didn't know who the hell Floor was, but she looked into her and she really likes what she's done. And you're kind of seeing this camaraderie between the two here that people spoke of. So it's good. I'm glad to see this. En toen dacht ik, wauw, dit had ook een liedje van mij kunnen zijn, bij wijze van, als ik naar de tekst luister. Ja. Het liedje duurde 6 minuten zoveel, dus het was iets korter. Ja, en gek is, van dit liedje zijn dus geen beelden Nee, we hebben het nooit live gebracht. Maar ik heb iets in elkaar geknutseld. Serieus? Oh, echt? Dan hebben we toch een klein beetje een beeld. Mega vet toch allemaal. Zo. Weten we toch waar het over gaat? Ja. Ik heb zelf een tekst erop geschreven, een Nederlandstalen. Oh. En zoveel mogelijk van jouw tekst overeind proberen te houden ook. Okay. Dus ik heb er mijn eigen draai aan gegeven. Ik hoop dat je het mooi gaat vinden. Ja. Wow. Ik liep met heel veel zenuwen het podium op. Ik weet hoe muzikaal Floor is. En hoe, als je goed naar muziek gaat luisteren, dat is bijna niet te maken. Zo goed is dat. En je kan bijna alleen maar zo'n liedje verpesten. Right, so I mean, you hear her talking here about how tremendous Floor is and how hard it's going to be to duplicate that. So, I mean, obviously she does actually have respect for Floor. I mean, not that I thought you folks would lie to me anyway. You guys are always pretty honest with me about stuff. You got, you know, again, I saw none of this. I react to what I see. And she looked disgusted in that other song. She did. I went back and watched it because everybody was like, how could you think that? And I went back and watched it. I'm like,
because this is what I'm looking at. But this is so much nicer to see them getting along, and she's going to sing for Floor. She's going to sing one of Floor's songs that she's translated back into Dutch, I guess. So let's watch. Now the singing's going to start. I'll shut up, I promise. Want het trillen hier, wat erg. Samantha gaat een Nederlandse tekst die ze zelf gemaakt heeft op Our Decades in the Sun doen. Ik denk dat het zomaar wel weer eens een verrassing kan worden. Mijn vleugels zijn gespreid. Open, groot en wijd. Ik loop op eigen benen. Op een weg door jou voor mij gemaakt. Mama, ik ben altijd dicht bij jou. Ik voel je tranen elke keer als ik ga, maar ik ben jou. Ik draag jouw liefde met me mee. Wij zijn samen één. Jouw vleugels waren fijn, beschermden mij voor leed en pijn. Je hebt het hart van een echte vriend. Ik mis je nu al, terwijl je hier nog bent. En hoe kan het nou dat wij voor elkaar keihard mama hebben staan zingen? Is dat gaaf? Ja. Ik vond het zo leuk. Ja, dat is wel het wonderlijke van dit alles. En het zegt toch maar weer dat muziek gewoon, die genres, het zal allemaal wel. Al die hokjes. Dit is grensoverschrijdend, want het gaat vanuit het hart en dat voelde ik.
Maar ik denk iedereen wel en dat heeft ze prachtig gedaan. Het was textueel zo mooi. Ja. En muziek zo keihard. Ja. Je dus niet wist of je soort van stil moest blijven zitten of soort van... Ja. Heb je het zelf geschreven? Zelf geschreven, ja. mooi. En gek genoeg is het, ik had de tekst er wel bij en weet ik veel, het was een half uurtje of zo gebeurd. Want ik ging helemaal ook gewoon in mijn eigen verhaal. En Ja, dat kan ik horen. Dat is echt heel veel. That's very nice. I'm going to stop it there. They're chatting. It's almost over here anyways. All right, so a few things, all right? So first of all, this woman can sing very well. Very, very good singer. You can definitely see that her and Floor have grown to be friends for sure. They have a mutual respect for each other. I even heard her talking about how they both have love for horses and things. They're both, you know, family women. So they have a lot in common. They've become, you know, comrades, I suppose you'd say, in the music scene. Really nice. It's kind of cool. And I guess from what I understand, and maybe I didn't get what was going on, but it sounds like she took this song of Floor's and then you know, translated it into Dutch and then sang it. If that's because they showed Floor singing it in English. It's a beautiful song. I had the closed caption on so I could read along with it. I did. She did a lot of talking beforehand, and you know, put herself out there on the table and talked about how she, you know, didn't keep in touch with her parents well, and she regretted that. And it takes a lot to admit that, you know, when you're wrong with things like that, I suppose. So, so Samantha, I'm going to give you I'm sorry for calling you a bitch. I am. I think you had a very bitchy looking face that night, and that's where that came from. But it seems that you're a very genuine person. It's nice to see that you and Floor do get along so well, and you're a very talented person. You have a great voice, and you know, hey, if whether you're a bitch or not, you can sing really good. So, but I shouldn't have, you know, maybe I lashed out a little and shouldn't have on that last video that I did. But I'm glad that I did this piece because I needed to see. The friendship, the relationship. I needed to see this woman's talent and see that she's just as human as the rest of us. You know, sometimes seeing the human side of people can change you completely. And you shouldn't have to see the human side of people. Like I said, I called it as I saw it in that last video. That's all. I hope you guys enjoyed this one. I hope you enjoyed some Samantha Steenwijk and singing the Floor Jansen and really kind of a cool. This was a great relationship piece to watch involving these two ladies. So. Thanks so much for being here. I really appreciate it. I appreciate you coming and watching along with me. I'll catch you guys very soon. You be good, all right? Take care of yourselves. Squirrel out.